maar geen geloof verkondigen. Nee? Oh, ja. En we hadden net... Ja, kijk. Nee, moet dat echt? Wij komen geen geloof verkondigen. En, Heb je even het bordje kijken. gelezen? Ja, dus de hof zou scan €25 te berekenen. Ik zag een galverbeerreding, oh nee. Ja, toen moesten we nog even een rondje door het dorp doen voor de bijrijder. Dat is En het wat tweede brengen programmaatje. hier? Nou ja, op de eerste plaats zijn we heel Dukker langs gereden en doogden we van wie had dat huis zo mooi geschilderd. Met die tierenlantijntjes. Hallo! Hey! Ik ben de schilder. Ja, want Ja. binnen stonden allerlei kwastjes, zogen we ook. En een Oh, heb je schilders door de is... raam gekeken? Vindt ze het erg dat we door het raam hebben gekeken vanuit de auto? Nee. Maar dan moet je toch best trots op zien, dan? Ja, weet ik niet. Weet ik niet. Maar dat is toch niet dat ganse huis geschilderd? Ja. Echt hoor? Ja, Dit met het meeste wel, ja. Het meeste heb ik geschilderd, samen met de man, ja. op een Maar ik keukentrapje? doe ik zorg voor de kleurtjes en voor de tierenlantijntjes. Nou, ja, Nu wilt je natuurlijk even binnenkijken. mag dat? Als niet alles gefilmd. We filmen niks wat ze niet wil. Wie had ze trouwens? Renate. Hallo Renate, ik ben Hoi. Bas. Hoi. Ja, ik weet En wie het, is hij dit? was- Oh, dat is Diesel. Diesel. Hey Diesel. Nou, Hallo. Dieselke. kom dan maar even binnen, maar ik gooi er niet van om op de film te staan. Knip me er maar goed aan. Renate, we knippen niet, hè? Kent ze het programma onderweg? Ja, ja. Dat is altijd einde opname van 11 minuutjes. En daar knippen we niet meer in, omdat we hier eerlijke televisie willen maken. Mhm. De kind zo snel nog de deur wijzen en zeggen van wegwezen. Kom maar even binnen, ik wil niet onbeleefd zijn. Dat vind ik lief. Is ze met die zo? Kom Diesel. Wat een geweldige hond. Hij heeft Ja, nog geen deze- ene keer geblaafd. Het is echt heel lief, maar dit is al heel oud. Hey, hallo. Nou, loop door. Oh, kijk. Oh. Dieselke. Mogen we die meenemen? Nee, Kom Diesel, we gaan er naartoe. Ja, we gaan in. Diesel die zich de weg. Oh, wat gaaf. Wat? Oh, kijk. Oh nee, naar de... Renate is al aan iets nieuws bezig. Ik wil net iets nieuws beginnen te maken. Oh, wat gaaf. Wat een ruige woonkamer. Ja? Ja. Ja, hey. De wets dat wij van verhalen houden, hè. Ja. We geven geen verhalen door die andere mensen vertellen. Ja, als ik hier rondkijk, dan denk ik bij mezelf, oh, je moet er heel veel verhalen te vinden. Overal verhalen achter je. Maar Geweldig. het is jammer dat mijn man er niet is, want hij kent de verhalen veel beter dan ik. Waar is dit? Deze werken? Hij is werken, maar hij is over een half uur zo gaat. Over een half uur. Maar wieso kan deze verhalen beter vertellen? Ja, ik heb er niet zoveel met vroeger en wanneer wat gebouwd is. En hij heeft het hele huis eigenlijk verbouwd. Dat is een hulenhandige dan. Ja. Ja? Het was een bouwvallig gans iets wat heel lang leeg sting. En hij heeft dat voor na de tijd, na zijn werk en een jaar tijd bewoonbaar gemaakt. In een jaar tijd? Ja. Ja. Boet is uw werk om. Ja. Bloed, zweet en tranen. Ja. Met hulp van pap en nog een paar mensen Ja. natuurlijk. Maar, En ik ben, zei ze net boete, ik ben van de tierenlantijntjes. mhm. Dus hij duidt het grove werk en ik duidt de inrichting zo. Nou ja, nee, dat doen we samen. Ja, eigenlijk wel. De inrichting wel. Maar ik ben van het schilderwerk en inderdaad. Hij is van het grove werk en ik van het... En die gaat diesellok geschilderd door. Ja, maar dat is al heel lang geleden. Oh, toen Dit wordt- heb ik ook gemaakt. Dit is ook diesel. Dus ook leuk, ja. En dit is iets van de jeugd. Oh, ik dacht van, Ja, die zijn helemaal van de Lego. Dus het werd hier een beetje een Lego-kamer. en wie is de jeugd in dit geval?
Mitch en Dennis. Mitch en Dennis. En wie oud zijn Mitch en Dennis? Mitch is 26 en Dennis is 21. Oh, We en wonen die, allebei nog lekker thuis. oh, in Hotel Mama. Ja, maar die zullen allebei werken, dus ja. En die zien van kinds af aan zien die met Lego groot geworden. Ja, nu is het allemaal vooral Star Wars. Achter staat ook van alles nog van Lego. Mij staat op haar kamer, maar deze werden ze niet kwijt, dus daar staat nu in. Ik weet niet of ze er blij met zijn. Nou, daar mogen ze ook hier van hebben. Die verwensen me dadelijk. Maar wat even terug naar het paneel van, volgens mij twee stukken stijgend Nou, lang. ik zal even gaan laten kijken voor alle duidelijkheid. Oké, voor alle Ja. duidelijkheid. Wat het moet werden. Oh, heb ik een beetje opgeruimd hier? Oh, kijk wat leuk. Wat zit er nu? Oh, Ja, leuke familiefoto. Heel leuk. dit moet nog allemaal weggebracht worden. Dit is het idee. Ah. Dat zien de beestjes die hij ook in de bus... Ja, bij Sint-Servaas heb ik een hoop, hier nu hem, wat heb ze ik dus een hoop schilderwerken hangen. Ja, van de beestjes hier in het bos. Ben je net bij de kapel geweest? Ja, maar bij Servaas in het restaurant dan, hè? Oké, ja. Ja, Oh, ja. leuk. Nee, maar dit is maar een klein iets wat ik nu gemaakt heb. Pater Salvatoris. Wie was dat? Ik heb geen idee. Dat is geen idee. Dat heb ik gekregen en ik heb er geen plaats voor, dus ik heb maar even boete gezet. Maar wat een leuk tafereel. Is dat kindje Jezus Dat, die in het knuffelen is met een elfje of zo? Ik heb geen idee. Of een engelke? Ik heb geen Ja. idee. Dat is bij ooit minstens ergens in een huis gekomen. Overal komen die bloempjes van dicht terug. Ja. En kunnen ze heen al aan. Die hebben voor, dat is al heel oud, uit een artiekwinkel in België. Die sting voor de raam door en hij echt zoiets van, wow. Maar nu hebben we binnen geen plaats meer, dus dan moet boete slapen. Boete slopen. Binnen staat het vol. Jo. Hij is braaf. De eet niet Ja, veel. dat is goedkoop. De giet er nooit tussenuit. En de eet niet, en de... Ja. Is dat er misschien van een carousel of zo? Nee, ze zeggen van een Indische tempel, maar ik weet het niet. Misschien iemand die het programma ziet en mij kan vertellen hoe het vanavond kunt. Dat zou je wel hier willen weten dan? Ja, Oké, dat zou ik wel dus weer willen weten. stuur ons een mailtje via de site l1.nl/onderweg als je een idee hebt. Kunnen we niet zo'n beeld brengen dan? Dat kunnen we misschien ook wel in beeld brengen, ja. Ja, Oh, wat leuk. En genoeg te kijken. dus ja, ik wist niet dat je kwam, maar anders had ik het natuurlijk beter opgeruimd, hè? Dat is toch opgeruimd? Wat is in de hele... Ja. Hé, maar dat schilderen, Ja. waar en wanneer is dat begonnen bij dich? Ik denk een jaar of 4 geleden, in de coronatijd. Dat ze nergens heen kent en dan online schildercursussen gevolgd. En toen heb ik op een gegeven moment had ik het gemaakt en dan heb ik op Facebook gezet. En dan werden de reacties zo enthousiast. En voor kunnen ze me gauw kunnen maken. Dus ja, een uit de hand gelopen hobby. Maar het is en blijft een hobby. Maar het geeft ik denk ik wel heel veel Rust. voldoening. Rust. Ja, vind ik gewoon heerlijk om te doen. Ja. Want de coronacrisis, althans het zwaarste gedeelte, ligt alweer even achter ons. Waarom ging Stig zoeken naar iets in de coronatijd? Ja, dus het zijn huis en nu ken ze weinig. En ik wil toch een hobby doen. Ik wil toch iets voor mezelf. En schilderen heeft me altijd gelachen. Ik schilder al langer, maar niet zeg maar. Ja, nou vraag. Heel veel mensen willen eigen huisdier en zo. Ja, dat heb ik nooit gedaan. Ja. Dat is iets van de laatste tijd. Ja. Ja, Dus als mensen hun hoesdieren geschilderd willen hebben, dan kan ik dat regelen, ja. oké.
Nou, weet je dat ook? Kan zien dat ze drukjes krijgen. Maar is dat dan aan de hand van een foto? Ja. Oké. Ja, met een duidelijke foto. En daarachter is een soort van mancave. Ja, dat heb ze goed gezien. Dan hoef ik niet te vragen of de zoonstoor ook dukker zitten. Die met, zitten er wel eens, ja. Ja, en de man zelfs. Ja. Best ik van Nuenen? Ja, een echte Nunumse. En die mens? Nee, die niet. Hoe komt hij van? Hij is eigenlijk in Friesland geboren, maar hij is in Ruiver altijd gewoon in een Romein. En dan verwoon hij eigenlijk nu 37 jaar. Oh, Ja, en dan wil ze je helemaal weg, denk ik. nee, nooit meer.